In Schinnen is de donderdag tot een van de hoogtepunten van de carnaval gebombardeerd. Naast de sleuteloverdracht organiseerde carnavalsvereniging De Schinheuster een seniorenzitting en het evenement Brandbeer Beekdale Boete. En daar kwamen heel wat feestgangers op af. Ja, fantastisch. We zijn vanmiddag begonnen met een seniorenzitting. Het was niet zo zwaar als gisteren, maar het was toch nog goed uithouden. En de senioren hebben volgens mij enorm genoten. Dus ja, ik denk dat dat volgend jaar weer verhaling vatbaar is. Vorig jaar was het Hallo Beekdale eigenlijk het thema, hè? En toen is het gewoon een andere naam gekregen. Ja, vorig jaar had de gemeente het georganiseerd. En toen hebben we weer als kansvereniging Schinheuster hebben dat gezien en dachten, dat zou toch jammer zijn als dat maar één keer is. We moeten dat eigenlijk oppakken. Maar we hebben dat dit jaar dan samen weer met de gemeente opgepakt en de lokale horeca. En we hebben dit weer eens opgezet. Ja. Nou is het eigenlijk bedoeld voor gans Beekdale. Hebben ze moeten ook niet het idee dat de lui van, laten we zeggen, Nut of Hulsberg hier naartoe komen? Nou, ik weet toevallig dat de kansvereniging van Nut ook aanwezig is. Kijk, zo gaat het groeien. We zijn allemaal als vereniging nu in de gemeente Beekdale. En dit voor iedereen winnen, andere datums. Maar ik denk als we naar de toekomst kijken, dat we zeker kunnen uitgroeien tot een echt groot Beekdalens evenement. Zo hebben we wel toeschouwers als vorig jaar, denk ze? Nee, we hebben meer toeschouwers, want we zijn eigenlijk goed verkocht, alle kaarten worden verkocht. En als ik het goed begreep, wordt het vorig jaar rond de 800 man, we zitten nu rond de 1300 man. Vorig jaar wat gratis, hè? Nou ja, dit jaar wordt het ook gratis. We hebben wel bandjes verkocht, maar er zit de consumptiebonnen bij. Omdat we toch een beetje grip hebben wie veel nu gaan nu komen. Want ja, we willen nog niet hebben dat we dadelijk 200 man in de poort moeten zeggen, hier kind niet binnen. Wat is de vaste waarde in de Schinheuster of in het Beekdalense carnaval? Nou, ik heb eens rondgekeken. Nou, ik moet zeggen, ik vind het geweldig. En ik mag hopen dat we dit in de Beekdalense carnaval kunnen voortzetten. Voor de artiesten is het ook feest. Veel optredens in een relatief korte tijd. Dus moet de conditie op peil gebracht worden. Dit wordt een tweede vandaag van de 13 wat ik nog moet doen tot carnavalsdinsdag. En daar moet ik wel bij zeggen, het zijn solo-optredens, want ik heb ook zondag een Landgraaf en maandag een Tegelen met mijn orkest Nicky en de Manslu. Dus dat komt nog even erbij. Heel ze zichzelf in conditie? Gewoon blijven werken. Vandaag blijven werken. Ik probeer te rennen. Wat eigenlijk niet gaat. Daar baal ik ontzettend van. Maar als het gaat, probeer ik het. Ja, en gewoon op tijd naar bed. Als ik 's avonds niks heb, dan ga ik op tijd naar bed. Rond 9 uur lig ik al lekker te pitten. En nu evenement hier in Schinne, eigenlijk Beekdale. Wat vind je ervan? Schitterend. Ik was er nog niet geweest. Ik had er ook nog niets van gehuurd. Ik ga echt zeggen van ja, ik laat me verrassen. Maar het is gewoon, de sfeer is geweldig. Super. Ja. Ik hoorde de verschillende Engelstalige nummers en die gingen er ook best wel goed in. Ja, ik heb een heel gevarieerd repertoire momenteel. En dat is ook namelijk, met name door Frank. Frank schrijft ook eigen liedjes, componeert liedjes, schrijft ook voor andere artiesten liedjes. En hij had echt gezegd van, die kent meer als alleen maar... Die kent ook meer als alleen maar Limburgstalig. Voor nog eens gaat Duits, voor een Engelstalig. Nu zijn we ook bezig met eventueel een Nederlandse maatlied er tussendoor. Dus voor iedereen gaat. We moesten eigenlijk met iedereen gaat meer doen, vind ik. Ga je nou de carnaval doen? Eerst even uitrusten. En dan ga ik mijn sport weer oppakken, rennen en elke week naar mijn personal trainer.